Het haast afgelopen jaar was een veranderingsjaar voor Assyria NV. Na 2 jaar COVID kunnen bedrijven weer normaal opereren, zegt Mario Merai, directeur van Assyria. Hij geeft verder aan dat het bedrijf de goede dingen die COVID met zich mee heeft gebracht, heeft overgenomen. Een verzekeringsmaatschappij moet de samenleving met zekerheid kunnen blijven voorzien van informatie en assistentie indien nodig. We hebben geprobeerd de balans tussen thuiswerken en op kantoor werken te herstellen, zeg maar. Iets meer mensen naar kantoor halen, de dienstverlening. Wederom afstemmen op een persoonlijke dienstverlening. Tijdens COVID was het veel meer virtueel. We hebben de goede dingen die we hebben geleerd tijdens COVID behouden, uiteraard. En we hebben heel veel zijn we bezig geweest met de interne organisatie. Om te reorganiseren zodanig dat we in de, ik noem het even de post-COVID fase. COVID is nog niet weg, maar er is een bepaalde mate van normalisatie ingetreden. Om in die post-COVID periode toch een optimale dienstverlening te kunnen geven aan onze klanten. Het service voor ons heel erg belangrijk is. Daar hechten we heel veel aan en daar hebben we ook heel veel tijd in gestopt het afgelopen jaar. In een hele moeilijke omgeving, die moet ik zeggen overigens, qua economie en marktomstandigheden. Merai geeft aan dat hij voor het komend jaar 2023 niet erg optimistisch is als hij ziet hoe de economische situatie van Suriname zich voortbeweegt. Omdat we nog geen aanmerkelijke ontwikkelingen zien die dus een goede push kunnen geven aan de economie in de juiste richting. Ik verwacht nog steeds een moeilijk economisch jaar. Ik denk nog steeds dat we hoge inflatie zullen hebben, veel te hoge inflatie. Ik denk nog steeds dat er een issue zal zijn met de koers en de vriendenvaluta beschikbaarheid en dergelijke. Ik denk dat dingen zoals compliance, formele en informele valutamarkt en economie wil ik bijna zeggen. Moeilijke transitie van de samenleving met dingen zoals BTW, een hoge importbil bijvoorbeeld van het land, het moeizaam op gang komen van sanering van de economie en het moeizaam op gang komen van nieuwe sectoren die dollars voor ons moeten verdienen als land. Die zullen ze weerslag hebben op de economie en het zal denk ik wederom een heel moeilijk jaar zijn wat dat betreft. En dat vertaalt zich ook door in de financiële dienstverlening uiteraard, dus de sector waarin wij zitten. Dus ik ben niet heel erg optimistisch. Assyria zal alles doen wat in haar vermogen ligt om cliënten te alle tijden goed te blijven verzekeren op elk gewenst gebied en dat zij niet bang hoeven te zijn dat zaken niet geregeld kunnen worden, verzekert Merai.